Hey, leuk dat jullie er allemaal zijn. We zijn vandaag iets geks aan het doen. We zijn niet heel geks aan het doen. We gaan namelijk... Ik heb dit al eens een keer eerder gedaan, wat ik nu ga doen. Precies met deze video ook, maar toen zag ik er niet uit, joh. Oh jee. Zijn wij zojuist weer bij dit tijdperk aangekomen? Dat was echt gewoon erg. Lach me alsjeblieft niet uit. Maar ik ga het nog een keer doen. En dan kans ik op dat ik er nu iets minder retarded uitzie dan dat ik er toen uitzag. Of toen vond ik het leuk, toen vond ik het cool, geen idee waarom. Maar deze video, dat ben ik, kijk. Mijn mooie kompie wompie. En ik heb iets heel cools gedaan in deze video. Ik heb met Reno List, ik haal ze behoud, heb ik prutpong gedaan. Want wij waren te jong voor biepong. Dus prutpong was een andere optie die wij gedaan hebben. We kunnen maar beter gewoon gaan kijken en dan huilen met elkaar eventjes. Leuk dat jullie kijken naar mijn vlog. Mijn allereerste vlog. Mijn naam is Max, zoals gewoonlijk. En ik ga vandaag... Ik weet niet waarom ik zeg maar... Yo mensen, leuk dat jullie kijken deze video. Ik weet niet waarom ik zo raar praat. Ik richt de paard in mijn keel. Ik denk dat ik ben van plan om elk weekend. Oké, Max. Voel even door, want het kwam erop neer dat we gingen gras maaien. Het was best wel een leuke video volgens mij. Reno en ik hebben het echt vaker gedaan uiteindelijk. Reno destrooit mijn hele tuin. Dit gaat wel even duren, denk ik. Maar het moet. Het moet. Het moet. Copyright, Max. Hallo, dat gaan wij... Hallo, dat gaan wij niet afspelen. Nee, Max, nee. Kijk, ik had toen de tijd mijn Ernst en Bobby pet. Mijn Bobby pet. Dat is hem. Daar is hij. Bobby, daar heb je hem. Ik heb hem nog steeds. Ik heb hem bewaard. Die pet ga ik ook absoluut niet wegdoen. Wat vinden jullie trouwens van mijn decoratie? Christmas time. Yo mensen, mijn naam is Reno van Kasteren. Een hele goede vriend van Max. En ik ga Max even helpen met zijn kanaal. Nou, hij vroeg het aan mij en dat wou ik zeker doen. Nou... Even een backup story, wat misschien ook wel handig is om jullie te weten. Ik had gewoon een kanaal, het heette Like a Walnut. Het heette dat toen de tijd. Dus de walnut was er al die tijd al. Dit is overigens 2015. Dus dit is 5 jaar geleden. Ik denk dat ik hier... Het is zomers, dus ik was hier gok ik 14 of 15. Maar ik gok 14 aan karakter te zien. Baard in mijn keel krijgen. Ik ga Max zo meteen heel even proberen te laten schrikken. Dus we gaan zo meteen even verder kijken. Ik heb er zin in. Yeah. What the... Fuck, Reno. Oké, content. Dankjewel, Reno. Het is leuk dat Reno er nog steeds is. Het komt zo aan, dus we gaan even wachten. Ga ik echt schrikken? Ga ik legit schrikken? Ja! Kijk, je zag gelukkig precies wat daar gebeurde. Dat is het mooie van deze content. Daarom is Reno uiteindelijk ook cameraman geworden als carrière. Doe dit. Je kan duidelijk... De potentie zit er al in toen de tijd. Hè. Die zat er al in. Maar dit is niet waar de video voor mij betreft om ging. Het ging om iets verder. Kijk, hier waren we al klaar met... Gras, wat was ik hier van plan? Dacht. Ik zag Boris. Oh man, Boris leeft inmiddels al niet meer, dus dat is wel echt sad. Maar dit was echt een tophond. Wat heb ik hier gedaan? Dat is disturbing. Ik was 14 of 15. Wacht, ik kan het gewoon zien. 13 september 2015. Hier was ik net 15, jongens. Dit is highly disturbing om zo te laten zien op YouTube. Gast, holy shit. Holy shit, Reno. Wat is dit voor zoom? Damn, Max, je was toen echt al content creator. Maar Reno kwam hier uit de kast gesprongen. En ik weet nog heel goed dat we dat gewoon voor de leuk deden. En ik ging doen alsof het nep was. Maar het was gewoon... Alsof het echt was voor leuk, maar het was gewoon nep. Holy shit. Mijn neus. Kijk, mijn neus. Oh, mijn neus. Gast, Reno komt zojuist. Komt zojuist uit de kast. Ik kom uit de kast. Oké, dat was disturbing. Oké, Reno en ik gaan nu... Het is heel randoms doen, we zijn alleen thuis. We zijn alleen thuis. Dus, dan ga je raar doen. Dan ga je inderdaad, als je alleen thuis bent, dan ga je raar doen. Daar komt het op neer. Oké, hier komt de epic game uitleg, jongens. Be prepared, dit is echt amazing. We zijn klaar, we hebben alles voorbereid. Ik ga nu uitleggen. Ik weet niet waarom ik nog steeds... Ik kan het gewoon niet eens. Ik weet niet waarom ik nog steeds zo praat of zo. Ik kan het gewoon niet. Ik praatte zo crappy alsof ik de baard in mijn keel kreeg. En ik wil het heel erg laten zien of zo. Met mijn bobbypad. Ik ben nog steeds... Bobby. Oké, we gaan gewoon kijken hoe dit ging. Ik weet nog dat het heel leuk was. Wat zat er allemaal in? Wat zijn de wat is het prut? Ja. Daar komt ie. Zoals je kan zien. Ik leg het even allemaal uit. Pure siroop. Pure siroop. Lekkere sisi. Lekkere sisi. Heb ik nu oprecht ook wel een beetje zin in. Tomaatjes, wat ik echt super smerig vind. Een tomaatje wat ik toen de tijd smerig vond. En nu nog steeds. Dat is gewoon echt disgusting. Wat is dat? Citroensap? Ja. Citroensap? Knoflook, prut. Dat is wel disgusting. Een kaneelstaafje, maar die kaneelstaafjes zijn wel lekker. Het viel oprecht wel mee als ik het zo kijk. Het is niet eens heel vies of zo, weet je. Maar
Het idee is leuk. Dan zijn we op je bal gooien. Oh, belichting hebben we wel gewoon gefixt. Het was oprecht goed belicht. Dan. Oké, Reno begon. Daar gaan we, jongen. Huh? Huh? Hold on. Reno wint, duidelijk. Ik kan het hier zien. Schaar knipt door het papier gewoon. En vervolgens letten wat er gebeurt. Ik begin. Bobby. Boris, dank je. Tony. Oh, Tony, die hebben we wel nog steeds. Boris is helaas overleden, maar Tony... Let op, wacht. Ik weet nog... Kijk, daar heb je hem. Tony, die hebben we nog, jongens. Tony is alive. Woe! Tony is wel inmiddels echt al... Wow, 6? Ja, Tony is 6. Die wordt 7 inmiddels al. Holy crap, maar we hebben hem nog. He's alive. Wanneer gaan we er nou eentje raken? Nee, special effects overigens dat Boris hier nog even screamt gewoon. Boris is boos. Hij moet het citroensap nemen, jongens. Reno neemt de citroensap. Nou, Reno, at hem. Ah, hij moest de helft. Houd in. Doe je glas voor je bek als je het uitvucht. Nou, Reno, slik het door. Kom op. Goed zo. Nasty tasty burger. Ik was dat helemaal vergeten. Reno zegt nasty tasty burger. Oh, dat is echt een meme gewoon. Dat is echt een inside joke gewoon. Dat kennen jullie. Outsiders, dat kennen jullie niet. Kom naast. Oh, wat de hel? Oh mijn god, dat was ik helemaal vergeten. Oh, wat heb je gedaan? Reno die zat hier gewoon met zijn drink in zijn mond te tappen. Zo. Door de kamer te jieten. Dus ik kom aan, weet ik nog precies. Ik zeg, wat heb je gedaan? En let op Reno's reactie. Niks. En hij is gewoon busted op camera. Kijk mijn kop, ik was echt jong. Ik ben niet dat ik nu echt officieel oud ben of zo. Ik ben nu 20, maar alsnog. Ik zie er echt uit als een young shit. Daar gewoon. Oh, ik heb een wondje. Oh, ik heb een wondje. Oh. Nou, Reno, gooi hem erin, in één keer. Oh! Ik haat tomaten! Oh, tomaten. Ik haat tomaten, gast. Kijk, ik was skinny. Ik ben nog steeds skinny. Er is niks veranderd. Met mijn bobbypad, waarom heb ik die op? Het staat ook gewoon niet. Nee, dus... Hey, oh, ja. Er is er één geraakt. Welke was het? Hij heeft kaneel. Ja, ik heb jouw hand over tafel. De muziek bouwt erop, jongens. Is dat trouwens niet copyrighted? Waarschijnlijk wel. Ik edit al mijn eigen muziek eronder. Oh, daar kwam ook echt een... Oh, Max. Dat vond je grappig, hè? Dan opbouwen en dan denk je, er komt iets en dan... Laat even zien wat het... Wacht. Spure siroop. Nou. Ik vond Reno vind ik gewoon echt grappig in dit filmpje. Ik weet niet waarom. Ik vind mezelf een beetje weird. Maar Reno vind ik echt leuk om daar te kijken. Dan denk ik, ja, hij is wel leuk om daar te kijken, weet je. Pure siroop van de limonade. Nou, Reno, at even de siroop. Alsof mag niks ik een nipje of moet ik het gelijk achterover? Gewoon. Ik stink hier gewoon. Hoor. Oh. Wat wel? Ik heb nog... Ja, water. Geen vragen, jongens. Geen vragen in de comments. Dit is kijken en zonder te vragen. Net als in een museum. Je mag niks aanraken. Alleen kijken. Je mag je geen vragen stellen. Ja. Oh, dat klinkt ook nog. Nou, dat vond ik heel leuk. Ik weet niet waarom. Ik vind het nog steeds op zich wel leuk als ik er naar kijk. Dat... Nou. Nee. Nou, kom op. Raak hem er even zonder muziek, want anders moet ik weer mijn eigen muziek eronder toevoegen. Nou, alsjeblieft, zonder muziek. Oh! Bruh. Oh. Toen was bruh erg cool. Kaneelstokjes. Ach, kaneel. Die waren lekker. Dus dat is niet echt. Kijk, Reno zijn trots zie je in zijn gezicht. Hey, wat is het? Dit is citroensap. Oh, citroensap. Ik kijk zo die angle van mijn gezicht. Nee, citroensap. Ja, dat wordt hem. Nou, volgens mij vond ik het niet eens zo heel vies. Want het was citroen. Ik hou wel van citroen. Ik weet het niet. Was het vies, Max? Vertel het me. Was het vies? Best wel lekker eigenlijk. Het was best wel lekker eigenlijk. Oh. Die was... Wat was dat voor sound? Oeh. Ruik. Ik mocht de knoflook.
Knoflook. Ja, de knokloof, sorry. De knokloof, natuurlijk. Die mocht ik eten. Ja, in één keer. Ja, jij hebt niet eens alles. Ja. Chappert, knop, Max. Chappert. Knoflook. Knokloof. Nee. Alsof het drugs is. Hey. Heb je het al eens eerder gedaan? Nou, dan gaan we. Chappert, goed zo, je Max. Je moet sowieso één hap doorslikken. Chappert. Je kan het. Kom op, Max. We juichen voor je. Marcus. Hij chapt het gewoon ook helemaal op, man. Hij chapt het gewoon helemaal. Zo smerig. Oh, je bloed. Holy shit. Hey. Oké, dat was een weird flex. Oké, wie wint er? Eén. Oh, ik raakte hem al. Kut, ik heb het gemist. Ik zag wel een hele uitbundige celebrate voor mij. Hé, hey, ja. Oké, wat doe ik? Wat doe ik? Oh nee, tomaten. Oké. Dat was het prikje. Lekker hap helemaal niet in haaien. Dat was dus hetzelfde als wat ik had. Lekker hap. Knokloof. Kom op. Chap het. Nou, nu spoel ik gewoon heel ongemakkelijk door. Oké, fair enough. Oké, wie wint er? Ik ben het oprecht vergeten. Ik ben oprecht vergeten wie er wint. Dat is weer copyrighted muziek waarschijnlijk, Max. Reno had gewonnen. Ah. Ik denk siroop. Ik voel het helemaal mijn neus vast, jezus. Het zou wel siroop zijn, ik voelde het in mijn neus. Ik heb een beetje buikpijn van wat ik net gegeten heb. Ik lijk Edo wel. Ik heb een beetje buikpijn van wat ik net gegeten heb. Ik hoop dat jullie geen buikpijn krijgen, jongens. Ik in ieder geval wel. En het ergste is nog, die scheten stinken ook gewoon en die knof. Ja, gast, ik liet dat een scheet. Ik zeg gewoon Reno, deze zijn de knof ook. Dat is waarschijnlijk niet gebeurd, maar dat zeiden we gewoon voor de leuk. Ik ben even video aan het editen, mijn vlog. Ik heb ook echt een walnoot als achtergrond. Een walnoot. Wat dacht ik? Dat is leuk. Dat past bij lijken wel altijd. Het is echt zo donker. Je ziet Reno er ook gewoon achterlopen van wat doe ik hier. Zin meer in. Ik heb wat druk. Ik had er geen zin meer in, maar snelle Jelle. Ga nog even een stukje. Dat is van die. Wauw, dat is van die reclame. Leuk, Max. Leuk bedacht. Hey, wat goed van jou, zeg. Je hebt content gemaakt waar ik 5 jaar nadat je dit opgenomen hebt nog steeds op moet lachen. Wat leuk. Zo, hé. Oh my god. Nou, dat was hem blijkbaar alweer, jongens. Dat was hem dan weer. Dit ben ik. Ik had een coole haarstijl. Niet dat die stukken verbeterd is nu. Het is wat donkerder geworden. Alleen ik heb het geverfd omdat ik emotioneel onstabiel ben. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik in ieder geval wel. Shout out naar Edo. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ik in ieder geval wel. En ja, dat was de video dan maar weer.